Waar is dat, Menno? Ja, ik weet net dat er al een naam heeft, maar... Misschien weet Paul het, maar ik weet het net dat er al een naam heeft, maar... Het weet de bedoeling is te ben, maar je mijn naam is wachten. Ben mooi betinken. Ja, dus dat wist ik net, maar nu weet ik dat nou, dus... Hier ben je. Wow. Hier hebben we die deur. Hier. Hij zit bij de guiden, kun je het wat moois vinden? Jawel. Of vind je die guiden net zo vol hem, maar... Och, ze wennen direct gewoon. Elk beestje met je appetiet wennen, nou, dus... Maar nou is het nou nog een kjeltje en dat wordt straks een kool. Hoe groot is hij dan? Ja, dat kan ik wel zeggen. Zo ongeveer. Ja, zoiets. Als een gewone, dus volwassene vrouwtjeskoe. Dus, ja, een beetje moet ik aandacht hebben. Ja, ik krijg nog wel een beetje melken, hè? Beetje? Moet ik een beetje melken hebben? Hè? Beetje? Ja. Ja. Ja, beetje. Ja. Vindt u het lekker? Ja. Oeh. Oh. Dat had ik geen bollen bij. Dus heb ik wel gewoon, maar die hebben toen al gauw achtergewerkt. Wegwezen. Waarom koe dat net? Nou ja, als een bolle grutter wordt, dan ben je onbetrouwbaar. Maar wist dat maar nooit. Wat doen ze dan? Nou ja, als ze gek in kop worden, dan kun je ze bewijs verspreken als ze het in de kop krijgen, dan kun je ze hup, trouw het hek heen batsen. En dan ga je de poppetjes aan dansen. Het is een heel lief beestje. Vies de homelijke leef als dat zij hij vindt? Ja. Hé, beestje? Ja. Hier. Woerie. Goeie, Goedemorgen. wat ben je aan van? Nou, je hebt een blommetje merk waar het oud. Ja, dat mag dan ik weer in de groene. Aha, De vrouw zwaar ik in aan het werk. En dat was het maar dat het wel de groen erin komt. Ja, zo werkt dat jorden dan. ja? Te mijn buurt ja. Oh. Maar dan is de vrouw dan ik zeg van, dat is net mooi en de man weer oors of vindt ze het over het algemeen wel mooi wat je op denkt? Ja. Ja, dat is het wel mee. Maar zijn kleur was hetzelfde. Oh ja, oké. Dus ik heb wel maar graag in het thuis komen, dat zei ja, maar dat is nou net de kleur die ik graag heb hoor. Nee. Dus ik zei, begin te jaren. Juist. Dan hoef ik in 2 keer. Nee, Nou? zet toen ben je dan ik wel. Ja, nou, dat moet je bereiken niet. Het leert wel. Ja, ja. Het leert wel. Ja, ja, zo heeft heel daar wel wat pie aan. Ja. Nou? En dat doe je dan niet graag? Ja, maar graag doen. Maar graag, ik ben net maar voor in de hoofd zitten. Nee. Net leien en niks, nee, ik helemaal niks. Ik heb meer moeten doorwerken. Ja. Maar nu wordt 4 jaar zo en eruit. Nee wel. Dan neem ik een hond mooi. Maar joh, hey, hoe het vrij zou je krijgen? Ja, Maar dan ga je er net op die mogelijke tien in ja, bed. op die onmogelijke 10 ging ik al van bij. Ja, Dan hè? is, ja, jongen, dan is de wereld op zijn mooist. Ja, jongen, dan wordt de natuur om je heen en wordt werken. Dan heb je meegen en ik bedoel, geen geklep. En... Nou, jongen, zo fijn. Zo fijn, jongen. Misschien ben je jongen, ik een man van meteen erbij. Ja? Ja, het zingen hoor je lekker bij. Ja, je hebt gewoon, ik bedoel, ik kom maar aan 4 uur thuis. Ja, die heeft. Hè? Wij zijn vanmorgen elkaar op het trap ik ze een beetje passeren. Ja? Nou, zo'n even een dag, of even een jong voort, maar ik ben geen jong meer. Nee. Ik ben gewoon de hele naast voor. Ja, dat helemaal de jeugd. Ja, ja, jong. En dan komen ze thuis, wat zal uit. Nou, maar de 100, nou, ik en bij, die hebben wel eruit. Nou, die draait om. Dan maak je van de dag de nacht, van de nacht de dag. Ja. Ja. Zit er maar plezier in. Hè. Zit je hem juist nog even op het broodje? Gebeurt enkel, ik wil eens ja. Dat ik zit ontbijten en dan neemt hij dan een broodje, dan ga ik bij eten. Ja. Ja, nou ja, kleer. Ja, Maar elk met zijn vertier maar wat heen, hè. En elk maar dat maar wat invullen, zodat het graad aan wel. zo is het. Nou? Ja. Ja.